Wist je dat je iemand weg kan jagen? Door hen met liefde te belagen. Door hen zo te overladen dat ze vrezen dat het hen zal schaden. Door hen zo graag te zien dat ze weglopen als een bange trie. Ik wist het niet, dit is nieuw. Zoals een mens die ademt door een kieuw. Als een vis op een droge. Of een uil bij een seksuologe. Begrijpen doe ik het niet, die angst voor een oprecht liefdeslied. Want de wereld brult stevast, zie mij graag. En beschouwt gegeven affectie als een hinderlaag. Prestatiegericht en nooit genoeg. Maar bang dat gij dit hartje oversloeg. De beletsels stapelen zich op als een struikelsteen. Helaas, een heel gekend fenomeen. Iemand zodanig hartstochtelijk moet al volproppen, dat ze van doodsangst in het rond begint schoppen. Een bad vol genegenheid, ontwijken uit kiezen voor eenzaamheid. Een bassin vol gedragenheid, overstromend met veiligheid. Een ambuleuze kuip om in te verdrinken, en dan kiezen om in duisternis weg te zinken. En het gevoel kopje onder te gaan, ga dan in die badkuip rechtop gaan staan. Want er is geen probleem voor drolle kop. Een mens kan altijd kiezen voor de stop. Putjes geraken als vanzelf verstopt met drak. Wat wil je dat ik doe? De smerigheid eruit trek? Sommigen hebben nu eenmaal een smoel om stront op te sorteren. En waarom zou ik dat niet op mijn eigen manier mogen vereren?